In Kalmersweg wie er een driewielfiets ontdekdag. Mensen kunnen ondervinden hoe het is om op een trailtjeelfiets te fietsen. En daar wie wel animo voor. Meestal ben ik enthousiast. Het is een hele uitgave, dus u worst van tevoren wel zeker weten altijd echt wat voor die is. Het zou schande wijzen dat zo'n ding in het hak haast en de broek zo net. Dat vinden we ook niks aan. Dat is dus doel ook net. Wie wil de mensen op een fiets zetten en wie wil tevreden klanten hebben. Dus het is heel mooi dat ze op deze manier vrijblijvend muziekje kennen. Dat vinden ze zelf ook heel fijn. Dus je bent tevreden, ze vindt het leuk. De eerste indruk weer goed. Alleen dat zullen de meesten zeggen, het moet wennen. En je bent gauw geneigd om de voeten op de grond te zetten als je stappen moet en de bocht om, dan ga je naar links of naar rechts. En dat is iets, dat moet echt wennen. Maar het ging verder goed. Ik zei altijd de eerste keer, dan wordt van je meter. De tweede keer gaat het aardig beter. De derde keer dan denk je, nou verrek, het cool wel wat wijzen. En de vierde keer is het klaar. Maar ja, het is net opstappen weg. De meeste mensen die zeggen van, wie willen een driewielerkeepje. En dan zet ik ze erop en dan gaan ze een stukje fietsen. En dan ben ze wat minder enthousiast. Dan zeggen ze, ik weet net altijd wel wat van mij is. Ja, dat is eigenlijk altijd zo de eerste keer. Dat 60 hier met evenwicht fietst. 60 hier lang best u al aan het balanceren. Van dat we iets binnen dat de zitwieltjes eraan komen. Ja, dat evenwicht, dat moest even naar de achtergrond zetten. Want dat evenwicht, daar redden we mee. Maar die dubbele achtertje aan. Soms is het wel lastig voor mensen om de stap te zetten naar een trailtjeelfiets. Als fietsen op een gewone fiets net meer slaagt. Ik had dus ook een elektrische fiets, maar dat in twee wielen dus gewoon. Maar ik ben ontzettend onstabiel, dus dat ik stoppen moet, ja, dan haast kans dat ik in de vlakte ga. Hè? En dat moeten we net hebben. Als ik het net doe, dan kan ik net met fietsen met mijn vrouw. En dat we voorheen dienen we hele dagen. Die knooppuntenroutes zijn weet ik wat, dienen we al hier. En nou de laatste jaren is het helemaal gebeurd. Want ik vertrouw me niet meer. Ik op die snelle paadjes en dat daar tegenliggers komen. Nee, dat lukt niet meer. Nee. Een pruttenmeisje ben er net heel blij om. Want het is natuurlijk van jezelf gewoon net leuk. Omdat je wat minder wordt. Dus ja, dat zien we wel. Maar er ben ik mensen die zeggen, ja, het wil niet meer. Ik mag een driewieler gaan en dan kan ik weer fietsen.